Ik voel me gewoon echt flink genaaid. En dat vind ik gewoon echt jammer. Dat vind ik gewoon echt jammer. Gewoon flink genaaid. Edward en Michella zijn teleurgesteld. Hun net gekochte caravan blijkt lek. Als ik dit had geweten, dat ik een compleet nieuw dak moest maken, inclusief de binnenkant, dan had ik nooit die 1500 euro hiervoor betaald. En dan hadden wij hem ook niet genomen. Maar verkoper Alex is klaar met hun gezeur. Het is toch zeker niet zijn probleem? Hij probeert mij een oortje aan te naaien, nou, maar dat trap ik niet in. En zeker niet als een snotneus. Welkom bij de Rijdende Rechter. Ja, dit hebben we gekocht in juni. We zagen het en we waren helemaal enthousiast omdat haar ouders hier ook staan. Ja, het is toch makkelijk met vervoer hierheen en toch leuk als we met de familie hier gaan staan. En voor die kleine meid ook natuurlijk, dat we hier iets gaan staan en lekker buiten kan spelen. We hebben zelf een flatje, dus ja, weinig ruimte. Daarom wilden we dit. Nou, Edward belde mij op dat hij interesse in mijn caravan had. En toen belde hij op van, joh, zou ik de sleutel mogen komen halen om te gaan kijken? Dus ja, tuurlijk, je mag van mij gaan kijken, dan weet je precies wat je gaat kopen, zeg maar. Dus ik heb in vertrouwen de sleutel meegegeven. En toen belde hij mij, nou, ik denk 2 uur snel op van, joh, ik heb interesse in je caravan. Dus ja, is goed. Het hoogste bod wat hij wilde was 1600 euro. Toen heb ik een bod gedaan voor 1500 euro. Daar ging hij mee akkoord. Ja, wij dachten dat de koop rond was en dat we alleen zonder de papieren nog moesten tekenen. Daarna zijn we hier gaan klussen om het schoon te maken en op te knappen. Want ja, dat zag er gewoon niet uit. Eind van de middag kwam hij opeens aanlopen en we zaten hier te eten. Voor ons was er niks aan de hand, die zaterdag. Het was alleen voor ons heel vreemd dat hij opeens kwam. Nou, toen wist ik niet wat ik aantrof. Hij had gewoon niet de hele tuin helemaal leeg getrokken en alles. Hij was tuinman, zei hij. En toen, het is eigenlijk wel een beetje vreemd. Want wie heb jou toestemming gegeven om mijn eigendom te gaan slopen? Maar hij had gewoon letterlijk alles al geslopen voordat hij een gulden betaald had. En het enige wat ik kreeg was een tasje met een pyjama, 2 pantoffels en een ochtendjas. Ik zei, joh, zeg, ik mis nog wel spullen. Ik zeg, er ligt nog meer kleding hier, hoor. Het is ook nog speelgoed voor mijn kleinkinderen. We hebben ook nog 3 dingen aan hem overhandigd. Een zak met kleding. En een soort houtwerkje wat zijn kleinkinderen voor hem gemaakt hebben. De medicijnen van mijn vrouw en van mij, van mijn COPD, had ik in de caravan leggen. Mijn vrouw die heeft MS. Die was net aan een nieuwe kuur begonnen. Er waren echt dure medicijnen van rond 900 euro. Hij heeft niks over medicijnen gevraagd of hebben jullie iets gevonden. Nou, dat hebben we ook niet gevonden, dus anders had het gegeven. Ja, wat moet ik ermee? En hij zei tegen mij, ja, we hebben niks aangetroffen. Ik zei, nou, je zat er liggen door het donder heen. Ik zei, want ik weet donders goed dat er in mijn caravan ligt. Dus je hebt gewoon alles weggeflikkerd zonder wat te vragen aan mij. In juni hebben we het gekocht, zijn we gaan klussen. In augustus hebben we vakantie. En in onze vakantie blijkt opeens het caravan lek te zijn. We zaten hier aan het katen achter ons. En opeens werd onze katen helemaal nat. Het dak was helemaal rot aan de binnenkant. Daar zit een lekkage, samen op de bovenste richel. Je kan ook zien dat het nu al 1 gedeelte helemaal zwart is. Dat heb ik allemaal ingesmeerd met pasta. Als ik dit had geweten, dat ik een compleet nieuw dak moest maken, inclusief de binnenkant, dan had ik nooit die 1500 euro hiervoor betaald. En dan hadden wij hem ook niet genomen. We waren diep teleurgesteld. En toen hebben we ook contact opgenomen met Alex om te vragen van, hey, wat is er hier aan de hand? Ik zei, nou, ik zeg sorry, maar ik zeg, jij bel mij na 3 maanden bij je op. Je hebt storm gehad, je hebt regenbuien gehad. Hij zei van, ja, het is niet lek en wij weten van niks. En hij gooit de telefoon op. Zeg, kijk, jij de boel gaat slopen, die caravan gaat misschien werken. Ja, dat er dan al een lekkage ontstaat, daar kan ik niks aan doen. Ik zeg, maar dan moet je me niet na 3 maanden lastigvallen. Ik voel me gewoon echt flink genaaid. En dat vind ik gewoon echt jammer. Dat vind ik gewoon echt jammer. Gewoon flink genaaid. Maar ja, weet je een man, dan geef gewoon je fout toe. Ik had de tuinset staan, een hele dure sloten op de deur laten plaatsen. Een buitenkeuken zat erbij, een barbecue. Splinternieuw. Dan ga je lopen zeik over 1500 euro. En je ziet toch zelf al wat je koopt. Je kon zien dat het een oude is. Ja, hij zit tegen gewoon zeurpiet. Hij probeert mij een oortje aan te naaien. Nou, maar dat trap ik niet in. En zeker niet als een snotneus. Echt niet. Je ziet iets moois en je denkt van ja, nou voor dat bedrag dan neem je het voor je kind. En mijn dochter... Ja, ze denkt eindelijk, mama en papa is bij me, want mama en papa werken heel veel om alles te kunnen betalen. En dan kan ze niet eens dagjes uit met de moeder en de vader. Rustig. Dus ja, dat is wel
ja, niet fijn dat je niet eens naar Blijdorp kan of zo met je kind, omdat dit er tussendoor komt. Dus ja. Ja. We zijn daar op de camping gaan staan in 2017. Ik heb zoveel mensen op bezoek gehad, mijn nichtjes, neefjes, schoondochter. We zaten gewoon s'avonds te genieten in de tuin. Het grote leukste lol gehad van het leven. Nou, mijn vrouw die had het ook helemaal naar de zin daarover. Ik ging me best aan mijn hart om daar afstand van te doen. Ik word er helemaal sneeuw van. Rijdende rechter. Wij eisen 1000 euro reparatiekosten terug voor het repareren van het caravan, de binnenkant. En het dak, waardoor het dak lek is gekomen. Gewoon 1000 euro. Rijdende rechten. Mijn tegeneis is, ik wil 900 euro terug hebben van mijn medicijnen. Dan wil ik al het geld terug van allemaal spullen die ik allemaal aangeschaft heb, wil ik alles terug hebben. Welkom in de studio beiden. Beide geëmotioneerd zag ik. Ik zag dat je het ook heel moeilijk vond om daarnaar te kijken. Ja, meer dan denk je weer aan de pijn van je eigen kind. Kunt u vertellen waarom u emotioneel werd? Ja, ik zag een stukje leuke herinneringen. Ik had normaal op de camping willen blijven staan, maar ik heb een hond, Steffert. Maar omdat hij over de hek was gesprongen en naar een andere hond was gelopen, ik wou het risico nemen. Dus ik ging mijn hek aan de buitenkant hoger maken. Ja. De eigenares komt van de camping, komt netjes langs. Ik zei, ja, dat moet eraf, ik vind het niet mooi. Ik zei, vind het niet mooi. Ik zeg, ik doe het om mijn hond binnen te houden. Want als mijn hond iemand pakken, heb ik het gedaan met mijn hond. Ja. Dus ja, niks mee te maken. Ik zei, nou, dan verkoop ik de hele troep hier, dan ga ik weg hier. Ja, hoe kan het lopen, hè? Ja. Laten we even naar het begin gaan. Jullie hadden de sleutel, dus jullie dachten het is allemaal rond na dat ene telefoontje. Maar u dacht er echt anders over. Nou, hij belde op of ik naar de camping wou komen. En ik ben de volgende dag dat ik moest komen naar de caravan. Het is mijn zoon mee geweest. Ja. Die heeft ook gezien wat er aan de hand was. Die zelf zijn bek viel open. Ja, maar wat trof u allemaal aan? Waar schrok u Nou, van? De hele tuin was helemaal gekortpiekt en alles. En ik kwam binnen in de caravan en er gewoon een lijflucht dat was geslapen in mijn nest. Een lijflucht. Een lijflucht. Mijn bed lag helemaal door de war. Zaten families daar binnen, zat familie in de tuin. Ja. Dus ze moet niet met een lulverhaal komen. We hebben niet eens in die caravan geslapen. Want nou, we hebben een matras gekocht voordat we in dat bed gingen slapen. En ik ben niet eens je slaapkamer ingaan uit respect dat ik niet in iemand anders spullen ga rommelen. Maar u zegt, ik heb het wel degelijk geroken. 1000%. 1000%. Dat is gewoon een beestenstal. Gewoon asociaal brok dat. En dan buiten mijn toestemming. Ja, want daar gaat het om. Want wat zij doen na de koop met uw caravan of met uw tuin. Dat moet ze zelf weten. Dat moet ze zelf maar weten. Er was nog geen penning betaald. Helemaal niks. Er was nog niks betaald. Kijk, voor u was de koop dus nog niet rond. Nee. Dus als je het nog niet betaald hebt en het nog niet rond is, dan moet je gewoon met je handen afblijven. Kijk, iets anders dan lopen, zeg ik. Snappen jullie zijn we? Nou, snappen wij. Maar daarom hebben wij vrijdag nog een telefoongesprek gehad. Van Alex, vind jij het goed dat we gaan beginnen? Want ik ga niet bij iemand in een caravan beginnen zonder toestemming. Ik heb helemaal niet jullie gesproken. Dus dat is het rare aan het hele verhaal. Het is een ja-nee spelletje aan het worden. Nou, en er zit een wereld van verschil in wat jullie vinden dat er gebeurt. Het is geen ja-nee spelletje, hallo. Het is geen ja-nee spelletje geworden. Jij vraagt mij om sleutel te gaan kijken. Dan gewoon ook wel met je handen af moeten blijven tot het betaald was. Dan hebben we nog een kwestie van de medicijnen. Ja. Ik hoor meneer Weekhout zeggen van de lage medicijnen en die zijn weggegooid. Ja, ik heb met een vriendin samen hebben wij heel de caravan schoongemaakt. Nou, we zijn dingen tegengekomen waar u tegen zegt. Maar nou, dat klinkt wel heel spannend. Ja, stokbrood met schil gewoon in de kast, in een schaaltje. Oh, ja. Maar hebben jullie voor honderden euro's dingen weggegooid? Naar jullie? Afval, misschien. Maar voor de rest niks. Ja. Nee, oké, joh. Nou, ja. En je hebt zelf ook in een telefoongesprek gezegd van, als hun deze zaak niet was begonnen, had ik ook niks gezegd over medicijnen. Dus het is een soort van terugpakactie van, haha, hun nee, dit is, ik doe dat terug. Ik heb je toen al gezegd dat ik mijn medicijnen terug wil hebben. Maar ze waren het niet meer, want je had ze al weggegooid. Ja, maar als het zo belangrijk voor jou was geweest. Nou, voor mijn vrouw is het belangrijk. Weet je wat MS is? Wil je even naar me luisteren? Nee, neem ons naar mij luisteren. Jij denkt dat als je het belangrijk voor jou nee, was geweest. Nee, je moet naar mij luisteren nu. Wacht even. MS is een ziekte, ja. Kunnen we even rustig praten? Dat mijn vrouw het heb. Nee, ja, en die medicijnen zijn heel erg belangrijk. Dat je daar heel anders over denkt, is jouw probleem. Dat je geen hersens in je kop hebt. Ja, oh, maar mevrouw zegt, van waarom heeft u dat toen dan niet gezegd? Waarom heeft u toen niet gezegd? Ik heb het toen gezegd tegen haar. Maar hij loopt er gewoon doekjes mee te draaien, allebei. Okay. Maar dan lijkt het toch ook niet drie weken in een caravan liggen? Je liegt dat het druk staat. Ja. Ja. Echt. Prima. Goed. Nou, we gaan. En wat ik wonderlijk vind, is dat jullie uiteindelijk heel goed uit elkaar zijn gegaan. Ja, we hebben en ook buiten schudden, deze zaak jullie hebben hadden geen hekel aan elkaar. Die hadden jullie al. En u heeft uiteindelijk uw geld gekregen. Ja. Toen zijn jullie tevreden uit elkaar gegaan. Ja, nou, ik had mijn geld en denk ik zoek het de rest maar uit. Ja. Kijk, en als jij dan de hele caravan gaat slopen, ja, dan kan ik niks doen. Want daar gaan we dus nu over hebben. Want anderhalve maand later kregen jullie een enorme lekkage. Ja, toen begon het regenen. En toen zaten we te jatsen of te kaarten of zo. We zaten een spelletje te doen. En dan ben je een hele straal water zo, woep, in het spelletje. Want jullie hadden echt het gevoel dat jullie een kat in de zak hadden gekocht. Ja, we voelden ons bedrogen. Een verborgen gebrek, bedrogen. Ja, ik denk, wat is dit nou?
We schrokken gelijk, ja. Maar meneer Weekhout, u zegt ja, mij wordt ook een oortje aangenaaid. Hij probeert er een slaatje uit te kloppen, terwijl hij wist wat hij kocht. Maar hij heeft gezien dat het de eerste al een oude caravan is. En de tweede, iets wat jij gaat slopen, dat gaat heen en weer. En dat maak je zelf, die lekkage, daar kan ik niks aan doen. Nee. Want die lekkage was er toch al toen wij nog niet begonnen waren. Dus hoe konden wij het zelf veroorzaken hebben? Het ging mij erom dat je die tuin helemaal leeg gesloopt had. Maar wat heeft dat met de caravan te maken? Daar had je gewoon overal met je handen afval te blijven. Nou, weet je wat we gaan doen? We gaan naar het locatiebezoek. En meester Reed heeft een caravan-deskundige ingeschakeld, meneer De Leeuw, om te kijken wat de staat van de caravan is. Nou, en zijn oordeel is niet mals. Goedendag, John Reed. Goedendag, ik breng hem. Hallo, John Reed. Donald De Leeuw. De Leeuw. Deskundige? Ja, ik ook. Hallo, waar is de weg uit? Reed. Goed. Ja. Nou, we zijn allemaal samen, maar ik weet niet waar we heen moeten. En u weet het allebei. Ja, die kant op. Zijn we er? Ja, dit is onze caravan. Ik ben nog niet helemaal klaar, volgens mij. Nee. We zijn nog flink bezig met de verbouwing. Het gaat toch wel een paar maanden duren. Ja. Ik ga jullie door dat aanwijzen bij de locatie. Doe maar even. We hebben letterlijk een handdoek tegen het plafond aangeschroefd. Om het ergens weg te houden. En dan pannen neergelegd en de handdoeken. Waar zat het? Nou, precies waar het dakraam zat. Nee, hier begon. Want het liep vanaf het daklaam liep het naar beneden. Hierin. Omdat het plafond naar beneden liep. Nou, het dak loopt natuurlijk en dan naar liep beneden. Het echt. Ja. En hier liep het echt naar beneden. Drup. Nee, niet drup. Nee. Eerst echt stralen. En toen kwamen de druppels. Ja. Maar toen jij mij belde van, joh, ik heb er interesse in je caravan. Heb ik ook zuiver gezegd. Er zit een zwart spoor op het dak van de reparatie. Wij hebben hier het enige wat jij hebt gezegd, is dat het plafond inklapt en omhoog. Laten we zeggen dat de fundering wisselvallig is door de warmte en de kou. Jij hebt niet gezegd dat er lekkage in de caravan was. Er was ook geen lekkage. Wij hebben hier gezeten. Ik heb bewijzen gehad. Dat er een lekkage was geweest. Geweest, heb ik gezegd. En ik heb het zuiver ook gezegd. En ik heb zelfs een telefoongesprek. Maar nu zeggen in het telefoongesprek ook van dat ik toestemming heb gegeven om te gaan slopen hier al. En dat je hier mocht gaan beginnen. Nou, ik zal je een verhaaltje vertellen. Ik heb allebei de telefoongesprekken nog in mijn telefoon staan. Maar zonder toestemming mag jij trouwens niet mijn gesprekken met jou opnemen. Nee. Jij mag ook niet zonder mijn toestemming de caravan leeghalen en slopen. Nee. We lagen hier allemaal een plankje lagen met medicijnen. Mijn COPD-spullen waren weg. Ik had van die toeters met die dingen erin. Mm-hmm. Waren gewoon weg. Het enige wat ik terug heb gekregen, dus een tasje met een pyjama, twee pantoffels en een ochtendjas. En een vogelhuisje of zoiets. En een vogelhuisje van mijn kleinzoon. Maar waarom? Wij hebben een hele schaal vol met waardevolle spullen bewaard voor jou. Die heb je uit kunnen kiezen. Hebben we daar in het hoekje neergezet van kijk wat erbij zit. Nee, denk je nou echt dat ik medicijnen... Mag ik ook uitpraten? Ik heb jou uit laten praten. Je mag praten. Duidelijk? Zolang jij mij nog geen euro betaald hebt, had je overal met je handen af moeten blijven. Het is mij letterlijk gevraagd van mag ik gaan kijken naar de caravan. Okay. Maar het is niet waar kijken gebleven. Ja, nee, je hebt gewoon een heleboel gedaan. Maar hier kunnen we het ook in de hoorzitting over hebben. Want ik heb nu deze meneer meegenomen. Om het over die lekkage te hebben en te kijken hoe het hier aan toe is. Waar hebben we het over? Nou ja, in ieder geval een caravan met een respectabele leeftijd. En dat is iets geroepen van 40 jaar, nou dat is die zeker. Maar goed, of het nu 45 jaar of 40 jaar is, het gaat om de staat. En die, die was gewoon ronduit slecht, om het zo maar te zeggen. Want als je dit ziet, de sporen zeg maar, van het hout wat niet vervangen is, dat spreekt boekdelen. Kijk, dit spaanplaat, zeg maar, dat verkruimelt helemaal. Dat betekent dat het langdurig aan vocht onhevig is geweest. Hier kan je bijvoorbeeld zien dat het hout helemaal weggerot is. Ziet u? Ja, ik wilde dit jonge stel niet aan het schrikken maken. Maar ze zijn er dus nu heel veel tijd en geld in aan het steken. Ja, meerdere hebben gezegd dat we is dat het waard? Of had ik die de vraag niet moeten stellen? Nou ja, misschien niet. Kijk, zij kunnen het zo mooi maken als ze zelf willen natuurlijk. Dat is waar, maar ja, ik ben enorm bang van wat je nog tegen gaat komen als je in die bank was. Ze kunnen nu toch bijna niks meer tegenkomen, toch? Oh, nou. Ja, nou. We gaan hier aan het dak niks zien, want het is allemaal nieuw. Gaat u met mij even een trappetje op? Ja. Wat ziet u? Nou, ik zie in ieder geval een dak, als je naar het midden van die daklijn kijkt, die hoort eigenlijk een beetje zo te lopen. Maar ja, je ziet hem daar helemaal ingedeukt zijn. Ja. En dat is bijna niet te herstellen. Hij zucht een beetje, de deskundige. Ja, ik ben enorm bang dat je heel veel geld ergens in gaat steken wat er gewoon niet uitkomt. Nu wil ik nog even deze tuin bespreken, want u heeft niet alleen deze caravan destijds aan hen verkocht, maar ook alle spullen. Tuinset, barbecue. En ik heb ook hang- en sluitwerk erop gezet. Dus wie is van u? Ik heb het allemaal laten zitten. Het is een echt hele dure sloot. Die kost gewoon €350. Dus dat heeft u al erbij gekregen. En u was bezig geweest in de tuin
Ja. En dat vond meneer Werkhout ook heel vervelend, omdat hij zei, de koop was nog niet rond, je moet van mijn spullen afblijven, om het maar even heel kort. Ja, we hadden een afspraak van mijn vorige eigenaar die hier gestaan, heeft mij ook verteld over de heg. Die man die erachter staat, die heeft mij letterlijk verteld toen hij hier kwam, joh, wil je alsjeblieft van die heg afblijven, want die man, die weet je, dat is lus in zijn leven. Dus ik heb alleen af en toe even een takje weg. Die heg is lus in zijn leven? Ja, van die buurman die aan de achterkant. Okay. Maar we mochten ook niet aan de bovenkant zitten, deed die buurman liever allemaal zelf. En toen kwamen wij hier, nou je ziet hoe je het hier aantreft, het was gewoon helemaal gehalveerd. Nou, dat zal die buurman leuk gevonden hebben. We zijn ook overleg gegaan met de buurman. Ja, dat weet ik niet. Maar je hebt niet een overleg met mij gedaan. En daar baalde ik gewoon op dit geval. Denk, je hebt gewoon mijn hele tuin lopen te rampeneren, terwijl je nog geen euro betaald hebt. Ik huur dit, zolang het nog niet betaald is, is het nog steeds mijn eigendom. Uw reactie? Nou, ik heb dus vrijdag gebeld met meneer Werkhout en gevraagd als wij het mochten kopen. En dat de koop zonder gedaan werd, zodat wij zaterdag dus al mochten klussen in de tuin. De heg snoeien onder andere. Had meneer Werkhout ja gezegd? Ja. Nee, ik heb... Ja. Zij... Ik wil gaan snoeien, heeft hij toen gezegd? Ja. Nee, want ik heb allebei de telefoongesprekken bewaard voor je. En ik heb ze zo duidelijk laten horen dat je gewoon eigenlijk helemaal op je bek gaat. Want ik heb totaal niet gezegd dat jij hier mocht klussen of schoonmaken. Je hebt aan mij de sleutels gevraagd om te gaan kijken. En dat is de afspraak geweest. En toen heb ik jou in vertrouwen de sleutels meegegeven. Kijk, als ik erg arm aan had, weet je dat ik denk van het is een zootje hier, hoor. Had ik met je meegaan, had ik gewoon blijven lullen om af te leiden en dergelijke. Ik heb je in vertrouwen de sleutels meegegeven om te gaan kijken. Maar niet om te gaan lopen klussen hier. Maar je zegt, als ik iets te verbergen had gehad, had ik wel meegegaan. Anders had ik de sleutels niet meegegeven. En zo is het echt gegaan. Je had geen tijd om mee te gaan. Ik heb jouw telefoon niet gesproken en het is totaal het hele... Ik moet je het telefoongesprek laten horen. Nee, niet hier. Oh, maar ik kan het je zo laten horen. Want ik heb hier genoeg gezien. Dat is goed. Vind het erg lullig voor je, maar wel eerlijk blijven. We gaan het er straks over hebben, want ik zie u namelijk allemaal graag terug op de hoorzitting. Is goed. Ja? Schrokken jullie van het oordeel van onze deskundigen? Nou, we hebben al van meerdere mensen gehoord dat je gezegd hebben dat wat wij doen, dat misschien niet echt verstandig is. Maar wij zijn gewoon verkocht aan dit en dat prikje, jongens. Eerst de caravan samen. Maar hoe lang heeft u die caravan gehad? Iets langer als jij. En voor wat voor bedrag heeft u die caravan gekocht? Ik zeg 250 euro. 250 euro? Maar wat er allemaal bij gekocht is, zit ik aan een veel hogere prijs. Ik heb ook met partytenten moeten kopen, een barbecue. Maar waarom was die caravan zo goedkoop? Een vriendenprijs. Maar er is mij niet over kluscaravan gesproken. Die is mij niet verteld. Ze hebben u niet verteld van het dak is helemaal lek en daarom is het maar 250 euro. Nee, ze hebben wel verteld dat het dak gerepareerd is. Zo heb ik het ook tegen hun verteld. Ja, kan je staan lachen. Ik heb daar geboekt. Mij boeit dat niet hoor. Jij staat te lachen. Ik doe echt helemaal niks. Ik weet niet waar jij een probleem hebt, maar ik sta hier gewoon mee te luisteren. Oh, ja, maar je staat te lachen toch? Goed. Vind jij? Het is duidelijk dat de zaak jullie heel erg raakt. En familie en vrienden weten dan ook de vinger op de zere plek te leggen. Het zijn twee hardwerkende mensen momenteel. Die in het begin heel veel problemen hebben gehad. Met elkaar. Allebei dezelfde types. Maar de laatste twee jaar gaat dat goed. En, ze hebben een dochter. En de tweede is op komst. En die komt eind mei. Dus. Wat is dit voor type man? Een beetje een ADHD-man. Dat is ongelooflijk. Het is net een wervelwind. Hij vliegt van hot naar haai. En het is tuut. Het is een lieve, zorgzame man. Maar je kan ook ineens uitspattingen hebben als hij of heel emotioneel is of boos. Ja, een man eigenlijk met het hart op de tong, maar een heel klein hartje. We zijn er zelfs een paar keer wezen slapen. Ondanks dat het een oude caravan was, want ik had ook tegen hem gezegd... Jezus, wat voor afbraak heb je nou gekocht? Hij zei, meid, er is niks aan de hand. Nou, we hebben ook totaal niks gemerkt, hoor. Echt werkelijk waar niet. Ja, ze hebben eindelijk iets wat ze samen kunnen opbouwen. En dan loop je tegen dit dan. Nou, ze zwanger is, raakt dat nog meer en dus je wordt veel emotioneler van. Ja, dan merk je dat gewoon. Het maakt hem kapot. Omdat het hem verdriet doet. Hij is niet iemand die iets verkoopt dus met gebreken. Want dan had hij gezegd van joh, laat die staanplaats, kauw die caravan weg en het is klaar. Ja, ik hoor uw vader zeggen, hadden ze eindelijk iets om samen op te bouwen, krijg je dit. Ja, dat was wel lastig, ja. Ja. En uw dochter zegt, ja, hij is pittig, maar hij heeft een heel klein hartje. En u vindt het ook heel erg dat er aan uw geloofwaardigheid wordt getwijfeld. Ja, zeker. Ja. Maar wat vooropstellen, we zijn niet boos op jou, maar we zijn meer teleurgesteld dat er iets niet gezegd is. En dat is het verschil. En ik had eigenlijk ook gewoon liever met jou, zonder dat de hele poppenkastje hier, gewoon met jou willen praten. Maar jij voelde je gelijk aangevallen. Terwijl ik gaf een kwestie aan van, ik heb iets in de caravan. Ja, hoe kunnen we dat oplossen? Weet je, we hebben alleen een zaak gewoon mening. Alle succes daar, zeg ik eerlijk. Maar ik zeg eerlijk, het liefst had ik het zelf gehad daar ook. Dan had ik het kunnen blijven staan. Ja. Want ik mis het echt wel. En vooral voor mijn vrouw en mijn hond. Want het was het echt enige stuitje wat ze had.
Ja. Ja, zo voelt het voor ons nu ook, wat jij met je vrouw hebt. Dat, ja, voor ons is ook ons enige plek om even tot adem te komen eigenlijk. Dus ik snap wat je bedoelt. Maar daarom raakt het jullie natuurlijk allebei ook zo. Ja, die plek ligt jullie beide aan het hart gewoon. Nu als ik naar mijn werk ga, het enige wat ze nu hebben is een balkonnetje waar ze kan zitten. Ja, dat is niet fijn. Vakantie kent ze niet. Ja, dat geven we niemand. Ja, dat is pijnlijk. Maar ik hoop echt dat jullie gelukkig worden daar ook. Maar nou, wens je heel veel sterkte met je vrouw, weet je. Kijk, we hebben ook een zwart woord over jou gepraat. Of ook op de camping ook nog steeds niet. En ja, we hebben een andere mening over hoe het gaan lopen is. Ja. Nou, wat de uitspraak ook is, weet je. Dan wil je een keer een bak koffie komen doen. Je bent welkom. Nee, die camping die heb ik afgezworen. Ja. Laten we naar de hoorzitting gaan. Goed? Ja. Mee eens ook, meneer Weekhout? Jawel. Klaar ervoor? Want meester Reed wil heel graag de opgenomen telefoongesprekken horen. Welkom in de Koningshoeve te Klaaswaal. En aan de orde is de zaak van Leon en Schimmel tegen de heer Weekhout. Laten we eerst even gaan kijken naar foto's die u aan mij hebt gegeven. Ik weet niet of u ziet wat ik zie. Dit is wat u aantrof. Ja. En dit is de zithoek. Ja. Het gedeelte. Ja. Nou, dan krijgen we nu het verhaal van de andere kant. Dan moet u zeggen wat wij zien. Ja, boven het raam. De lekkage die zeg maar, vanaf het dakraam daar naar het eind van het raam heen liep. En dit is wat er zich achter het... Dit is boven de keuken. Boven de keuken. Meneer de deskundige, u werd hier erg ongelukkig van, hè? Ja, inderdaad. Maar is dit niet wat we bij iedere caravan van 10 jaar of ouder zien als we hem helemaal gaan strippen? Nou, dat is zeker niet waar. Maar op het moment dat je nu praat over een respectabele leeftijd van 40 jaar, dan is het wel te verwachten. Als je die foto's van daarnet zag, dan ziet het er prachtig mooi uit. Ja. Alleen, ja, hetgeen wat zich in de wanden afspeelt, dat zie je niet als leek. Ja, meneer Weekhout zegt, ik heb daar nooit lekkage gehad. En ijzers zeggen, de eerste de beste, felle regenbui, het liep letterlijk naar binnen. Kan het zo zijn dat zij dan dus pech hebben gehad? Ja, dat is mogelijk. Het is zeer onvoorspelbaar wanneer er echt iets gaat gebeuren. Op het moment dat er een evenement of iets gebeurt waardoor nou ja, net dat ene druppeltje de emmer doet overlopen, dan kan je inderdaad plotseling een behoorlijke lekkage krijgen. Goed. Nou is er een forse discussie over wat er nou is afgesproken helemaal aan het begin van de rit. Eisers zeggen, we hebben toestemming om daar te beginnen en de koop was al rond. Ja. Wat is hier gebeurd? Nou, we zijn zaterdagochtend netjes gemeld bij de eigenaar van de camping. Met de sleutel toen al? Die hebben we vrijdag opgehaald en die hebben we bij ons gehouden, dat mocht ook. Wist meneer Weekhout volgens u toen al dat u dat ding ging kopen? Wij gingen de sleutel ophalen en wij hebben toen gezegd van gaan kijken, dat mocht ook van meneer Alex. En toen hebben we s'avonds de koop gedaan, telefonisch. Ja, s'avonds heb ik teruggebeld inderdaad. Ja, maar dat was nog niet betaald. Kijk, en bij mij is de koop pas rond als het betaald is. Dan is de koop pas rond. Ja, ja. Hetzelfde als ik een auto koop bij een dealer en ik zeg, joh, ik wil die auto kopen. Ja, is goed. Kom maar kopen. Maar zodra je betaald hebt, krijg je een koopbewijs dat je betaald hebt. En dan is het ook je eigendom. Maar zodra je nog niet betaald hebt, is het ook nog niet je eigendom. Maar u dacht, hij is van ons. Ja, en toen op dat moment, ja. Op zaterdagochtend. Ja. Ja. Nu is er van deze gang van zaken, namelijk de twee telefoongesprekken waar meneer Leon het over heeft, die heeft u opgenomen. Klopt. Even kijken of ik een... Moet je het zeggen? Ja, ruimte is ook prima, de tuin hebben we al gezien. Ja. Je wilt er ook snel vanaf, hè, zei je, ja. Toch? Je laat ook alle spullen staan, toch? Alles laat staan, alles. Ik haal er niks uit. Op zich klopt dat dan, hè? U zei, we laten alles staan. Specifiek naar gevraagd. En u zei, de lage medicijnen die ze hebben weggegooid. Dat klopt. En u zegt, dat waren hele dure medicijnen. Klopt. En waar lagen die dan? De kastje wat je bij het tegenaan kijkt. Ja, precies. Ik dacht daar lagen de spullen allemaal in. Die van vrouw zaten in een doosje. Zaten die gewoon nog in de originele verpakking van de apotheek? Herkenbaar als medicijnen. Ja, want haar naam stond er ook op. En dat was ook waar het voor was en alles. Mevrouw Schimmel, wat moet ik nou hiervan maken? Ja, ik zal het heel raar vinden dat knutselwerkjes van mijn kleinkinderen wel bewaar. En medicijnen weg zou gooien. En meneer Weekhout geeft ook aan, we zijn 3 weken niet in de caravan geweest. Maar als het zo'n belangrijke kuur is... Waarom zouden er dan nog medicijnen liggen? Nou, dat mijn vrouw meerdere doosjes had van die medicijnen. En dat we 1 doosje mee hebben genomen naar de camping. En de rest van de doosjes lagen gewoon thuis netjes in de kast bij ons. Oké, dus u zegt ik had 2 setjes. Ja. En dit was het campingsetje. Ja. Oké.
Ja, maar dan mis je toch een doosje, want je weet dat ik je 6 doosjes heb gehaald. Ja, als doosje op de camping lag, als ze op de camping waren, dat ze daar verder met de mensen zijn gegaan en gewoon weer in huis met de volgende. Met de volgende. Ja, maar je wist ik wil een fragment laten horen wat, als ik het goed getimed heb, hierop op deze discussie aansluit en daar helderheid over verschaft. Prima. Is oké. Is er nog mogelijkheid dat wij dit weekend van binnenuit kunnen zien? Of ja, zou je de sleutelbanden mogen komen halen als je wil? En meneer Leon die zegt, op vrijdag, ja, is het goed dat we hem van binnen komen bekijken. Dan ga ik even verder in hetzelfde telefoongesprek. Maar ik moet zelf morgen werken, mijn vriendin ook. Ja. En ik is nu bij mijn ouders op de camping. Ja. Zal ik dan zondag die kleine gaan halen, dat ik nou ook gewoon die sleutel bij jou weer terugbreng? Ja, dat is goed. Ja? Ja. Dat was vrijdag nog. Ja, daar zegt u dat ik zondag die sleutel weer terugbreng. Ja. Kijken of ik hier op het goede moment start. Dan willen we het graag dan aanstaande zondag, omdat jij dan ook vrij bent en je wilt zo snel vanaf aanstaande zondag hier regelen voor jou. Ja. Dat jij gelijk je geld krijgt en dat we het gelijk overschrijven, dat jij dan gelijk je deel van je huur kan betalen. Ja, is goed. En dan willen wij akkoord gaan voor 1500 euro. Is goed. Dat is goed? Ja. Oké, nou, dankjewel Alex. Oké. Hier schieten juristen de tranen van plezier van in de ogen. Hè, hier komt een overeenkomst tot stand. Ja. Ik wou dat ik in al mijn zaken bandopnames had. Zo, het zou dat te gek zijn. Mag ik daarop inspringen? Als ze mondeling akkoord gaan. Meneer biedt 1500. Mijn schoonvader gaat daarmee akkoord. Is het dan al gelijk gebruikelijk van, goh, ik laat alles staan. Geef de mensen niet de kans zelf de persoonlijke bezittingen eruit te halen. Maar we gaan er naartoe, we trekken het eruit en we gooien het weg. Doe ik ook niet als ik naar een tweedehands auto ga kijken, wat ook niet de jongste zal zijn, ga ik ook geen proefritje maken, de autoradio eruit trekken. Maar ik had toch de intentie om te kopen, dus ja, ik heb hem er maar uitgehaald. Dat doe ik ook niet. Nee. Nee. Maar we hebben er niks uitgehaald dus. Nee, maar waar zijn mijn spullen dan en die van mijn kinderen, die bij het stapelbed stonden, mijn kleding van de week die ik daarvoor nog ben geweest. Er stond niks, dus dat wordt heel moeilijk om iets te vertellen. Er stond een big shopper vol met kleding van mij en mijn man, zelfs nog werkkleding. En? Ja, ik heb het niet gezien, dus ik kan daar ook niet een reactie op geven. Weet je, ik kan ook zeggen dat ik meneer Weekhout 10.000 euro heb gegeven. Ja, maar dat ik dat niet heb, hij blijft volhouden dat hij dat niet heeft ontvangen. Ja, weet je, zo krijg je een ja-nee-spelletje. Ik verkoop dus ook alleen maar toepasselijk als er getekend is. Het is niet overgedragen. Ik verkoop mijn auto ook niet en geef hem mee zonder mijn overschrijvingsbewijs. Dus wat dat betreft moet je even iets slimmer uit de kast komen, trol. Goed, dan heb ik hier genoeg gehoord. Dan dank ik u voor uw komst en uw toelichting. Dan ga ik over nadenken en ik zie u graag terug bij de uitspraak. Vindt u nou ook dat u onrecht is aangedaan en wilt u heel graag juridisch een oplossing? Meld uw conflict dan nu aan, want wij helpen u graag. Ja, en wie heeft wie nou een oortje aangenaaid? U hoort het nu van meester Reed. Uitspraak in de zaak van Leon tegen Weekhout. Wanneer is de caravan uw eigendom geworden? Anders dan u denkt, speelt het moment van betalen hierbij geen rol. Wat wel een rol speelt, is het moment van levering. Levering vindt plaats door bezitsoverdracht. Omdat u de sleutel en daarmee de caravan al in uw bezit had, werd u, toen de koop telefonisch definitief werd, direct eigenaar. Dat u meteen enthousiast bent gaan klussen, daar is dus niets mis mee. Meneer Weekhout, u eist een vergoeding voor ontbrekende medicijnen en kleding. Maar ik acht niet bewezen dat Leon deze hebben weggegooid. U vordert een schadevergoeding, dan wel vermindering van de koopprijs op grond van dwaling. Zoals geregeld in artikel 228 van boek 6 van het burgerkwetboek. U zegt, ik had de koop niet gesloten als ik wist van de lekkage en meneer Weekhout heeft opzettelijk hierover gezwegen. Dit standpunt volg ik niet. De deskundige heeft immers verklaard dat u ook pech kan hebben gehad en dat de lekkage zich pas in augustus kan hebben geopenbaard. U baseert uw vordering ook op nonconformiteit, een verborgen gebrek in de volksmond. Van nonconformiteit is sprake als de caravan niet de eigenschappen bezit die u mocht verwachten. En dit kan dan recht geven op schadevergoeding. Echter, u heeft echt een lage koopprijs betaald, zeker gelet op alle spullen die u er gewoon bij heeft gekregen.
En dan neemt u bij een minstens 40 jaar oude caravan ook lekkages op de koop toe. En daarom wijs ik uw vordering af. Dit is mijn uitspraak en daarmee is de zaak gesloten. Wie wil als eerste wat zeggen? U mag het zeggen. Ja, we hadden deze uitspraak wel verwacht en we zijn er wel blij mee. Geldt dat voor u ook? U bent er ook blij mee? Ja, ik ben blij met de uitspraak en ik wens alleen maar heel veel succes. Meer kan ik niet zeggen. Ik wens jullie heel veel geluk daar. Dank je. Dus als je wel. Alles wat jullie gehoopt hebben dat het gaat plaatsvinden. En ik wens je ook heel veel sterkte met uw vrouw. Dank je wel. Dit was De Rijdende Rechter. Bedankt voor het kijken. Dag.